Volkert Hans, de wistwol van disse muziek. Don't you do cha-cha-cha, my my. Do cha-cha-cha, my my. Do biscuit señorita, maar do jester al bij. Hij is op dit stuit in Amerika. Op zijn Facebook binnen alle je filmpjes te zien dat er rond het spelen is in verskate kroegen in New Orleans, de bakermat van de jazzmuziek. En het slaggen van een moorn om even contact met hem te krijgen. Het wie bij hem doe een oren als fjouwer in de nacht. Maar Volkert Hans, die is altijd lieke fleurig. Goeiemiddag. Nou, daar winnen we dan. Nou, daar winnen we dan. Wat doe je in Amerika, Volkert Hans? Ja, ik ben hier op een fantastisch festival gaan spelen in Linden, Washington State. Aha. En wat is dat voor festival? Ja, dat is een festival, dat organiseren ze al 15 jaar. En het plakje Linden, daar waar je een heel soort mensen, ik uit Nederland en uit Friesland, die ben naar emigreerd. Nou, en Zuidwander zijn ze in 2016 best hier in Keerwest. Nou, die Volkert Hans, die maar weer Werdershuis muzikant. En hoe weer dat? Ja, dat is weer machtig. Ik ga zelfs in Fries om Utens, de taal van muziek. En wat mij spelen in mijn oren muzikanten. En dan, dat weer gewoon een groot feest. En na dat festival, wist ik nog verder Amerika in Lutsen. Ja, die meesten van het festival die zijn van... wij wonnen nog wel eens een keer naar New Orleans. Ligt hier wel wat? Ik zei, dat is zo geweldig wezen. Dus daar ben we nou eigenlijk correct 4 dagen in New Orleans geweest. En daar bist net alleen nog om de ster te sjemmen. Daar bist er volop muziek on het maait zien. Ja, als het die stertag is zonder die muziekinstrument als muzikant, ja, dan is het net compleet. Dus het is een machtige ster. We hebben gewoon constant 24 uur dijs. Muziek is het. Begin smjaars, als mensen ontbijt hebben op straat, dan komen er dwelorkestjes. En jongens, dan eindigt het bij de bandjes in de cafés. Ja, en do Hester optreden. Ik heb even een fragmentje van die Facebook, Helle. Ja. Je bist ontjongen. Ja, machtig. En op hetzelfde plak het Louis Armstrong dit nummer ik zongen. Exact. Nou, mooie kind van het wezen als trompetist. Ja, die trompet die komt er zo bij. Ja, hoe is dat voor jij dan om daar te zitten, om daar te spelen op zo'n plak? Nou, ik ren eigenlijk al de hele vakantie mijn grote glimlach rond hier in Amerika. Alleen nog New Orleans, ja, daar kreeg ik de lach net meer van mijn gezicht. Nee. Want er bist op meer plakken West. De spelen ik nog mooi een hele band. De Funky Monkeys. Nou, even een dikke vette solo van Volkert Hans. Hoe komt het dan op het podium bij die meesken? Ja, nou ja, dat hele New Orleans, dat ga ik eigenlijk voor de fun dienen. Alleen nog, het lijkt mij leuk om met mensen te gerne muziek te maken. En dan kom ik alleen nog al met mijn koffer omzetten, van mijn saxofoonkoffer. En daar ga ik de Friese vlag op schilders. En dat ga ik ook gewoon er zelf op dienen. Dus de mensen denken al, hey, dat is een man met een saxofoon erin. Hey, die had ik dan een trompet bij hem. Nou ja, en dan haast hoe met treien worden mij kwam te bepraten en ze is join in. Ja. Dus zoals die lach die is net meer van mijn gezicht te krijgen. Hoe geniest je daar? Ja, het mooie is, dat maken ze zo snel vrienden, muzikale vrienden. Ze willen die ik even direct contacten, Instagram, Facebook. Ja, en dan is dat gewoon, dat maakt het helemaal compleet. Ik had er bijna geen wun voor. Ik vind dat gewoon als muzikant is dat gewoon, vind ik dat prachtig. Bloost daar nog? Helaas net, want ik ben correct weer waarom kwam nou. Ik zit nu in Seattle en dan ben ik wel zo'n muziekfreak dat ik nou nog een auto huurt ha. En dan ben ik in mijn uppie. Ik sta toevallig binnen McDonald's, daarom heb ik nou wifi.
En ik ga nu naar Portland, want daar is nog een muziekzaak met hele mooie trompetten. Dus ik denk, nou ja, als ik toch in deze staat, Washington State ben, dan mag ik dat winkeltje even een keer beziekje. Ja, al fantastisch. Dus de kans is groot dat Volkert Hans nog mooi een nieuwe trompet uit Amerika naar Friesland daar komt. Die kon zit erin. Ja, fantastisch. Hartstikke mooi om die verhalen even te jaren hier in Goeiemiddag. Ik wens je die nog een hele mooie tijd er even en een goede reis weer om de Friesland straks. Ja, tieren dank. En een noffelijke dag.